Ja man. En zo hebben we alles allemaal mooi sujodi. Tide na Toede woko. Dinsdag de kaing. De sama di no sasa toede woko. Toede woko na ini aukanisitaal. Dat dinsdag gewoon. Dus mij bel me privé. En tem si a privé nummer. Ja, dat waarschijnlijk nou wat belangrijk zijn. Privé, ik ben live. Hallo. Hallo. Oké. Op de eerste plaats, we ballen als een mooi studio. Die 7 minuten na 1 uur kind. Dat kan gaan live aan Nio Sukamba. Wabi boomfu sani jum paachanga jutide. Dus we no last thing. We gaan gelijk aan de slag. We dit op 99.7 FM. Dat is een associeer radio. We dit op Buku ook toe, Facebook. En we ballen als een goedemiddag. Tedo PTUD. Dit is maar Europa. Dit is maar Amerikaan Konde. Dit is maar Caribisch gebied. Dit is maar zo lang van Zize. Kijk kom. We ballen maar mooi studio. Ook toe dit op 20.4. Maar dat is een herhaling tama. Je kan ons bereiken. Je kan contacten. Je kan communiceren. En dat kan tapu 87884547. 87884547. Dus als je belt op een nummer, alsjeblieft niet bellen. Want no telefoon de rood gloeiend te meer lukwing. Dus wat belt op een nummer, jouw app of hoe ze nou een sms bericht. U kan bel wel tapu a studio nummer live 485871 485871. Ik begrijp dat ik nu nog aan de brand de van Kalenweg. Dus de sama die kan je wani swing wani wind awintiwai jape. Awintiwai via van Kalenweg. Dus alsjeblieft na teke van Kalenweg. Want wan brand de na vesipisi na van Kalenweg. Dus hou rekening daarmee. Sana oorzaak van brand dat u wasabi. Maar nou begrijpt dat ik brandweer jape angas koutu epu bevuseka orde. En natuurlijk brandweer meer in die zin dat ik de maïsuku voor blus a brand. Dus maar als we dit taki wan brand de no de na van Kalenweg. Dat die na Zijstraat voor Indra Gandhiweg Theogwe aini wintiwai. Dus hou rekening daarmee dat die na passie aba intercity pontu boiti. Tida sa do wat ik heb telling ainines ube potje tapa a rol SD maar leuk voor behandeling maar we behandelen tide ook toe mio belang aan toe maar stolku want toe begrijpt dat je de manja stolku baka alhoewel de man meke begint dat je stolku bio tapu maar je bijkans vijf barki wagi janda no Isabi, we belangrijk maar even, want je bent aan het maken sikisa, maar jij die data verwijst komen tot Mongo, die moet qua foto maar desco doen wanneer de man passen en dat vinden we erg indien adesso. Isabi dat even sikisa maar de pet data verwijzen voor qua foto, dan ik heb ook begrijping tamai takeke de man taki aan ambulance de saman ko passa nee aan ala siki dat aka verwijzen was maar die mukongi behandeling dat kan doen dat aan ambulance dan moet wan ko passa dus dat begrijp ik niet zo goed. We proberen redactie de collega's proberen voor kiesie contact aan Jerry Slijngaard bijvoorbeeld maar tot zover aan op lukt ete voor kiesie contact dan geen voor je precies was aan debat tot zover hoe sabi taki wisha foto ya lockdown de ne mu guadata ja dan als aan de school toen hij tapie vindt dus dat wij begrijpt dat ik amu de sonashana dus maar laten we het juiste verhaal gaan vernemen dus dat we belgas tolku even voor verstaan Mio meke ja kabiten voor botopassi want botopassi se efi de man sluit af uno sa sang passa botopassi even een corona geval komt op of na gewoon uit voorzorg maar later mio meke je a kabiten voor botopassi ook toe dat je een kapitein voor Klaas kreeg, want Klaas kreeg na eerste dorp die meke bekend dat je de man sluit de CV af, dus wat ik ga ook toe. Deze Malonti a deken voor de districtscommissaris die ook toe bij de na afadekaing
na a commissariat peremang be do apisi ook of a stem en dus ook begrijpt dat je na today say die abina coronavirus hij go aba deze Yvonne Pinas en ook to mi mati Jeru deze Jeru dus vanuit de PCA we winsten den sterkte en hopen dat je den kiezen den CV en dat dan navu erg maar dat de kiezen den CV heel spoedig en dat de kan herstel boem snel den to deze ja maar ook to de tasa maar niet alleen de deze maar alla de sama die a corona kiezen dat den van kan herstel ook toe wabi a president de maatregelen die a president kondigt aan. Dus we maken ja pres even kort ook toe. Gide sama die missie dat u want hoe snap dat jou mensen maar aliki king taki. Dus mocht het zijn dat je missie is de net dan heb je het nog. We maken jeng. En natuurlijk me want to ta piki san die me want taki maar die ja de hoofsani die uani chai koyu kongiu. Tide. Mega mi bel even snel aan de boys voor stolku ko luku even kan kiezen de maar aan de telefoon. Want we kiezen fotomateriaal en natuurlijk de man tapu alles aan nashanda. En trouwens dat hij de man bij me bekend, de autoriteiten me dat hij bekend. Dus maar me ko je ko luku en hoe ver we kon door. En eigenlijk. Is dat jammer genoeg een nummer doen bel. En eigenlijk. En dat jammer. We proberen het te gaan lezen. Também fez muito pouco daí later. Nee, leuk joh. Is wel ja maar. Ga je telefoon voor de man uit of de man abi? Nee, leuk. We proberen het te gaan lezen. Zo niet daarna. Later in het programma dat we ook even leuk. Nee. Jammer genoeg. En hij leuk voor vinden de maar voor stoluku ko luku. Bagili. Rustig. Maar nou mi de live van walanga san no. Ja, YouTube. Ja. Oké. Ja. Abu, thank you. Dus Theo F. Jemi, ik kan bel me even tapu 8788547, want dan ongim want dat nummer voor belu even. Want dat nummer die gimme, dat me nog maar bereikt dat een nummer de. Dus de man Theo. Dus u bericht me of u bel me even. Tapu 87 even je 88547. Dan u kan lukken dat hij verder. Ja? Want hij lukt me even voor kleine contacten. Maar meke u gona atoli voor uiteindelijk de bezig aan die nesete.
Natuurlijk, ik heb ook betaki is de mabegi aan taki naar alle waarschijnlijkheid taki wang sama di abi corona dat is sama ook gwe ainines en de ma ons met as aan luku de manoma staff dat die al zodanig gewoon de sama van COVID management team zevi. De no man taki aini ronde bewoordingen taki ja, dat was het geval. Weet je? En natuurlijk allemaal Franse en luku, maar zou breed nadat de politieke partijen OKB dat de man no fikasan aan zeg maar fikasan niet gewoon vrij open, maar dat de man probeert hoe dan ook voor abi ein tapu san e gebeuren pe fasani e waka. Dus hoe breed dat de man go doen telling en even de informatie voor me klopt dat de man moet rondaf die if alles aan waka boom. Dus no de man de bezig ese kasanimo verder verwerkt de processen verbaal die de nodig is. Dus de man werkt dus aan dat hij verder uit. Natuurlijk hoe zit dat gewoon hier jugu bij dit tussen commissariaat en OKB. Mino sabi in hoeverre de man zeker aan poti. Maar si los had hij bon en meer dat hij terecht. Alleen je die bravo betakiu je a deze go na staatsmedium go leggen mensen uit alsof bravo ele. Maar betaki aan je case de kabataki te wama ele en you eke autoriteit you eke DC i tampa in je recht na precies vast aan je hora soidu en dan no man kan bewegen you voor doen aan Tanzania. Because even be correct en abede boom dat de dosu die puga bakasan. Dat bravo no kan collegi uit. Takim chai den kon terug. Maar na die sap taki de fout bezig. Daarom mek ik chai de dosu kon terug. En die plak de dosu tapu. Dus dat je kon doen alsof ik bravo wele. Maar na precies zo. Die silos tang tampu luku de san die de mij haal uit. Nee, als zo je de maar wijs. De maar erop spreekt. De maar ernstig aan ook toe. En dan heb je een ondervoorzitter dat deze voor Zuidwest. Dat een man het taki bakataki sama legend bakade sama voor OKB legend die de man ontzegt de man taki de man mag gooi niet nes. Je begrijpt? De gang sama utampu gewoon dat de luku dat de taki you taki so no toch. Maar trouwens, na de san voor de mij ook gwenti. En daarom te je leg de maar uit dat je om de san ja zo de sama wijsu af. Want nooit de mij doe aan sani. Nooit de mij doe aan sani. Alla you na tasa mij doe san. Je begrijpt? En dan precies om de san ja de man wijs afvallig wijsu af. Dus we vragen me even af. Wanneer gaan jullie leren? Onten we leren. Onten. Want we doen dat sani maar achteraf. We kunnen vertellen hier aan verhalen die u zelf je lukt doen dat hij klopt. En voor jou, ik ondervoorzitter, je hebt het tegen je personeel. Je takken aan je personeel, dat van ook bij je voelen aangesproken. Is toch gek voor woorden? En daarom merk je, Silas Taki eigenlijk aan deze, hij ligt officieel. En dat is Silas Taki. Hij ligt officieel. En inderdaad, en om sani u kan lukken naar zo de man chai de sani. In plaats van de man take waarheid, in plaats van de man ja sani correct weer. Maar nee, de man a hita san de man doe. Kinta kan gaan bagili hallo. Oké, ze maar bel af. Ik begrijp. Dus dan, als dan na je even do. Maar am desotaki je ke deze. Je doet je ook correct naar behoren. Ik wij hoor. Isabi. En dan reis naar ons dan. Probleem naar ons dan. Sevi. Maar even. You. Ewani doe ik. Je wani. Bok tu sam. Dan. Oh mensen. Doe reis naar ons dan toch. Want we bedoel ook. Beide moet doen ook. Die moet zien erop toe dat zijn wakker rechtig. Volgens de voorgeschreven regels.
Dat je nog kan je proberen voor constant bijna yang de sama ichai kolopanga. No toch? Maar hoe de bijna zover, meke ook de laatste uren ja, zodat alles aan verloop vlot. En dat die de man kan komen tot een goed eind. En dat de man kan holy na openbare zitting. Per ma omeke bekend. Sama kisi omensting. Sama nga sama kom binnen officieel en ala desande. En dat OKB kan go over tot een proces die in moet doorlopen voor man verklaren verkiezing al dan niet bindend. En ook toe, atapisi, nadat hij apisi verzoek voor NDP tegen no kisi fini informatie OKB begi aan taki op zijn vroegst is hij de nodig NDP uitvoer motiveer eigenlijk om het zo uit te drukken sading ik bedoel sading wanyanga hertelling sanadem de puntenvoeding volgens ding die leidt tot of rechtvaardig beter gezegd wan hertelling. Dus uno kiesa informatie te we proberen voor kiezen in hoeverre een gesprek de vinden plaats kan en eventueel sande a besluit voor een onafhankelijk kiesbureau. Dat die uno sabete. Maar u sabtaki NDP, de man be bigetaki tenminste ju be je na a voorzitter van partij AB. Dat kan een landelijke telling, maar de man pikemo per de man e actietelling kies district zeg maar Paramaribo Uawang. No de. Maar je sana a besluit ete die na OKB teke hierover. Meke u gona taki di Feraldo betaki anga kabiten fu botopasi. Want u sa taka corona sani no. Eigenlijk de mautaki a teke stimper. Den cijfer no de na precies sauno bewani na bijna even meer hebben 34 actieve cases de en ik heb ook dat ik bijna 2 DC die de niet de cases ja en dat ik de DC belangrijk mode tansama maar het zijn prominente ik heb van de mij kan je dat altijd kan je highlight de dati. Ik heb van dat ik go aba deze Yvonne Pinas voor boven Saramaka dat in een Matawai gebied en ook toe deze Humphrey Roe voor boven Suriname. Ja, dus de toekeis de dat na ding toesama natuurlijk u begrijpt dat ik daar deze de ete in quarantaine kinta kan aba gili. Hallo? Dus dan dinsdag de EP en 34 cases wabi. U begrijpt dat je akan taki something be lolo botopasi. Dus u belang a kabiten fu botopasi tide. En wo aliki sang eng anga veraldo taki sa leg uit precies aba na situatie aini akonde botopasi. Bika in navolging tapu Klaas Kreek, dat is even onderneemt dezelfde stap voor Solugutaki, de man tapu akonde en de man Solugutaki pikiso veiligheid de aini de konde, kem luko even naar juiste maar juiste audio. Dus meko alikina taki di Feraldo a consibe abi angana captain fu boto pasi.
Não há de... A de positief getest. Okay. Kapten, o nango aboto pasi ala? Baya abinango mano wa sebe fude de aqui. No de bide no de bide de cá no tá rui osso uma pau guente. Mano ali aí os dentro o de não tá rui osso e quando não uma beri e coca tá que dá como ça si woni não há de A de positief getest. yeah. Okay. Adesso tu tá sembe o konde fi de positief getest to? Koi corona kyo? Eu leque daqui não. Okay, no ilag me ta haika. Como ça si de não ha com a mulher minha. O boto passe aqui. Não só de tá um o amigo tá ainda secretário resto sem. Não é ini ko aqui. E mulher me com aqui. Tu me vem. O boto passe aqui não. E mulher minha habitata com uma boto passe aqui não. Deixa me ver, não de Hulu. Mas é uma, não sei da dinha ouço. Oh, isso que tá esse o como sai esse? Yeah, isso que tá se já. Okay, dus isso que tá esse com uma bita Hulu de aqua botou para já lá. Com uma da dinha ouço to. Yeah. Mas sabe e mulher minha ko ali onde ele cai aqui de bem não mas sabe mulher minha ko aí tente baixo com a e aguente fu tá roi uso yeah mas não e tá com só tá no de mulher minha no dia que de como ça se tá de um uso cá não renda a nosso teto o de sabe e que tu ofa aqui sim não é contato comigo foto não é foto tá rifa não do côté de mulher esse não é de côté de mulher esse que play me vem chaco mas a vida beken tá a de corona se aí onderzoek resultaat não é se Okay, dus i onderzoekresultaat houdt al wacht. Cijfer. O luko moya o secretaire ha kisi of kisi. Dus o resultaat tá wasi o luko secretaire o luko secretaire ha of a b siki. Esse de côté secretaire chago no resultaat houdt al wacht. Okay, mas como a capte o boto passi pay stop ite como a capte because I capte o class creek hem piki sense di a ye busco puta I DC I como sai si ai si que ha tapai konde fenta sama ma guai konde sama ma kumuto ai konde pay stop you como a capte o boto passi te stop di aqui tá no de quando ele ao banjaki é o pique de tá no de amusuko aí quando é fuvo louco o sei na musuku mutu gua ade quando é o de do tadi quando de ao banjai ya okay de quando de suntuku verbinding suike kita waka kufutu kwa kiusi kita waka kufutu gua di kod no ya utaki so isi dita no nawa fu musu gua di konde de nawa sene di konde de musu gua wa so utaki isi ya
Oké, dus belta ikuma kapten CT stapta eenmaal isiki hen ya sabi ambiabi isiki ya sanfa isiki hen tawaka ta ise ya sanfa tawaka no ita be december u de auto konde ako voorlopig ai konde en december vi konde amus gua de auto sembe konde. Oké, maar galanti a mee contact kuyo of i mee contact ku galanti u piki data zo'n stap i onderneem en voor de sabio bika president hata kikata vanaf sigisiu bakana teku sigisiu mamante no an sembe amus gua stadi awadi de uyenya ta tisi radio ma pam taki sini ni da yakino ada uku kumsa so taki ne liba isidi sa sabe adindu no hentas da kita no lima NCGR putih dama cagu no di avond klok sundi no watak ne liba watak ya se avond klok liba di stiang no di no ne mustau tak ne liba madi pin ko na da ude konde no no la suni sagi wa ide de usi dia kiki tak dali sembeta de amus goshindo ak my 24 mo for loop de amus goshindo ide de usi e akudeta de fanti de mus goshindo no de mus tu me the rider de na de no de auto tanto no de popaya ma alchemy mo fa wint no itakata di mana musugwala idede usu okay ma uva tampo kude sembe di musgwagon de sama di wani gwagon de sama de mangwagon wel wet tanga no di sembe musagwagon no di musgwagon ya watapa di de ande de agwagon no de sunu nyau de upui dus deze bij die agwagon mag go vrij die de ya tapa ade sei gon dendu de eji gon dendu okay ma okay abunu ma verder want teson desono dat want amuliki of amuilijk giyu fa konde fugo bai sanyata konde funyang chaigo aba nyansani soni unia uva tampu galanti pikiuta au manda paket dau of soni dau u ikondeu de pikiue want die de moeilijk dus bijna bota ikonde fi her de quarantaine so de ya en ikonde fi de quarantaine dat want ya sa guarda go bai soni unia so de okay ma NCCR ipikim ta kwa his dina de kote imui isekita isi chago kude mivien maar verder NCCR mee contact kuyeti no de ami contact kuni no okay bunu If that's the ami contact and they attack for the solubu nyanya sudi yeah but he playing to the abuka na hiyo kudu tusun moso okay na bunu no ye dide ma kuma kaple u boto pasi no ya mi dide a foto de auto kamia dita haikatu andi abi upikide mi ikonde fi dikeko a boto pasi de mi auto konde de abut pasio na de sembe o boto pasi de konde no de kwa foto of candidate gwa auto kamia de konde of candidate keko ku vakansi of kokoi a boto pasi andi abi upikide sembe nande well to valopis de wasi samsi gwa foto e faku no enko de abi ko na bel min tak denta no de aku de ata hai ka baka ufo
Dus nou hij zonder dan vertak dat die ze met de anko voorlopig kan moeten passen. Hij kan het resultaat. Nou, het resultaat ja de negatief. No, die toen aku. Oké. Maar is het dat je hem maar hij daar boto pasiëti? Is het dat zo? Ai emma ada boto pas asaya boto pas nanda itu. Wakang. Want NCCR is het dat je kudemi van wanto achago to? Is het dat je kudemi van die upalan chago. Oké, maar dat wanta imma sai nanda iti. Some denk ik maar die mama ja dia. Oké, maar imma nanda ipiki sembe of imanda bus kopuda denta amuso yense ya uso. We no die daar nou net doen. Omdat desota imi de positief getest. No, akang ta imma se ya bisiki ma de negatief. Ison diu keta mus de negatief. Di kanoa sembe kasiki. Schade. Maar de mantak voorkomen is beter dan genezen. So no die factuai sile no ubuta de basia bai luntu ai koneta hibi wasele mustane wusu. De yago as stati. Dus nu asame musdane wusu. Oké. Mata persoonlijk die mama en secretaris no watak ya paiti ne. Oké. Ja. Abu no kapi meza ya wambusko pe udalanti eti. Well, antak ya busko budi bina udalanti no hada kumafa galanti se takia no da bi mo seme gebruikie voesta die na alfa de 2 meter verwijder useme die wago miti awa group go lauto no sono me habían radio to sembeti de to conecta de hoje feiso na de quando no hi sana so musuli for contact da way soon ya le da kiso asembe no now uki angola mo asembe. Okay. Yeah. No abuno kapi me keta beterschap me keta do lukota hi son go buno henom sataki. Okay. No, ambel een station Italië interview aqui. Associé radio. Me denk je, tjanga pisia dan je natuurlijk. De man wil dat je een gesprek afloopt, maar je begrijpt, wat bigi mama je teken een ting. Alles spreek ik kapitein voor botopasi dat na massa Ronald Kemilu kwa nembuye. Aneva kapitein voor botopasi les spreek ik kapitein Eduards Ronald. Dat in een ding en natuurlijk. Ja, bi maar dat ja, bi manga vlot op babbel. Dus niet zo vlot, maar belangrijk abos kopu of tenminste anyunsu aini dat hij na secretatie voor na DC BD AP anya gebied en de mango teken voor chegwe voor test ook toe. Sorry voor luku even mogelijk akisasiki unai hoop dat hij anya periode jabe dat amokisa tumisi anga umensama. Maar allereerst aan onderzoek moesoi even inderdaad aan besmet ook toe aan corona en dat uit voorzorg dan abon inderdaad dat die traditioneel gezag speel in ook toe abotopasi voor tapakonde en voor solugutaki samanai komoto en samanai go aina konde dat na voor voorkom verspreiding voor na coronavirus. Dus dat hij nou een boenstap die onderneemt en hoe breed het ook de soort
stappen ja, meke ook toe. Belangrijk kan de as snel toe zien, maar utaki ik vaak habite aan de goteke aan mogelijke corona-patiënt poede. Natuurlijk het resultaat moet zo even inderdaad de besmet. Maar a contact aan traditioneel gezegd, a contact aan konde. Galanti we doen beroep taki unofika in gewoon zo. Uzorgu taki holy deze man in contact, want even den man olok den sevi. Het zijn voor de komende 14 dagen dat afspraken maken, dat ondersteunen Mugina Kone ook toe. Dus, unowani bigitaki sani alsof garantie no tagang of no luku de mo vawe, maar we doen gewoon een oprecht oproep dat die garantie moet horen contact. En dat instructies en ook toe ondersteuning moet go richting de dorpen Jaso. Ja? Dus dit is dan belangrijk, dit is maar voeren ze even in de steek gelaten. En wat dadelijk dan, je de stemmen ego opva, dit is maar onverantwoordelijk, maar even idee garantie na ita kan ayu en kande apiki so di biabi funya de kabadang. Yo bige onderneemstap, easy. En unowani desande daarom we roep op, dat je meke gaan de lanti, hol je contact en dan tak je gaan in sama. Dat we gaan zeggen voor Klaas Kreek, want dat we gaan a captain ook toe. Voor Klaas Kreek die give mo uitleg aba als voor Klaas Kreek. Griga, je leg me even uit. Zij pas een situatie van Kalenweg. Ik had het aan Mike, ja. Griga de even in je studio, de man bij daar van Kalenweg. Griga, Faigo. Ja, ik rustig. Met Bali wou die gonala ding. De Alikimang, voor Kentucky. Je bent van Kalenweg? Ja, ik ben van Kalenweg, wou subo na pe kisi wa melding. We voor gongo saboto kisi wa melding taki wou subo na pe. Nyo bel longo i fagoluku sa ipasa. Maar toevallig de brandweer bij Gwekaba, maar ugomicha egena nape. En amas u lekwa interview afan amang amantake abe jausu en jangan wasabi sa meke usu fen bon. Oh, maar usu bon helemaal plat. Dus brandweer hebben maar redden next mo. Nee. Maar in fase doang adi usu asikise den agrense de wan sto su be denese mameluku mishitaki a kisi baskade ke. Kisi skade. Sama kisi manke? Nee, mi action to fu sama be denya usu ataki nee. Yanga wan taman en amabe go rei taxi. Dus ena indira gandi we ga be den a kisi wan telefoon je taki usu bona a rei koluku. En Rapisi, in hoeverre is dat je van bij de verzekerd tegen brand? Nee, also de verzekerd. Nee. Oké, goed, dan denk ik tamago ngosaboto dat is maar iets meer daarover. Ja. Oké. De motie de beelden. Oké, goed. Dan hebben we dat gehoord van Griga. De man weer de tapa dek, tapa strati voor Luko zij hebben. En dat je taki wou subong na van Kalenweg en intussen de man abi de eerste informatie natuurlijk scoto de bezig gaan brandweer samen voor download zoeken voor sabi pirisisi fa osu du bon en dat je maar voor velisani voor komen to yosu so toi do dat no dai kon terug voor maar vinden wando oppo. Dat is bijzonder lastig. Met ook weer kapitein voor Klaas Kreek, want Feraldo dat kan je ook toe. Klaas Kreek helemaal tapu. Precies, ik botopassie. Maar sana verhaal voor Klaas Kreek. Kogwaliki. Fai gwanga door voor Klaas Kreek, want de man taki te ye wansa ni voor een pezi, ya muani ye mi ye taki, imuani taki anga sama di jape of asama je tia pezi en zevi. Me taki anga hoofdkapitein Walden voor Klaas Kreek. Hoofdkapitein Walden. Dus fai go a Klaas Kreek. Dat was in bijzonder altijd al abegobon. Maar in het systeem sang grondtapo abnono takyo no asipo sang anego bunono ano Klaas Kreek ko ang her landelijk strand ng anego bone
Okay. Ada so true taki kapten tapador po? Bibi tapador po tra SD. Commit SD naar afstemming en naar afwachting voor een statement voor een president. En SD net die dan alles maar volging. Taka president taki district aan landelijk lockdown. District na land, dus landelijk lockdown van 6 en taki. Oké, dus kota kapten dai opa dorpo bakatax mama go en moto ina dorpo? A dorpo no opo ete. Oh, oké. Pusai de a dorpo no mag opo. Uno sap suma abeng. En we doen een actie. If once ma kan horen, also horen dorpo. Tai dorpo. Dat na mi boskopu je verstaan toch? Dus no klas kreeg tapu, if mim taking so. No as man no mag gwa insi, no as man no mag moto. Mi voorstel dat mi no as ma ko insi. Mi voorstel aan een gezag, hoe de bewan no as ma ko prito, sang no dinari in a klas kreeg systeem, dat tai dorpo. Je verstaan me toch? Ja. En president poteng voor 6 uur bakan na tanga 6 uur mateng. Maar voor mi waja, net alles matane dorpo, want ade dorpo absnis wenkri. Je verstaan me toch? Ja. Alle dorpo ja abi snis wenkri, tak ikan ko bayo sani. Dus no lip Brunsweg of lip actually passing tak ko bayo na klas kreeg. No lip klas kreeg tak ko bayo na Brunsweg. Want dan wap mensen niet winkelen, wat er is niet winkelen ja, dan de mensen zijn van ons, ik bij de naam winkelen ja. Bronzen kap mensen niet winkelen, ik bronzen brokopondo, balling, atapuripa, alles maar abus niet winkelen, met desma met gebruik voor a winkelen, dat ding in de centrum, met de met gebruik ding. En dan tak me jagis maar hè. Maar if alles maar kan horen na a wetstang a president van Konrepoti. Voor veiligheid, voor misregie aan een gemeenschap. Dan we redden toch. Oké. Kapten, even om te kijken zo. Is kreki viere tak wan dorpgenoten via is aan kostem dape we tak about over deze pinas. Ja. Die konstem in die dorp en bakadi agweda ekisi viere tak de positief getest na a corona. Is kreki zwaar? Wel, yo abis kreki. Omdat taki nos kreki, dan taki corona no kwasanang. Matis kreki, dan tak akon yurisyo. En dan mi wan verbid wasan na media. Deze pinas, wani pinas. Ja. No go baya siki siya ko klas kreeg. Esef no besa pakabasiki. Ja, dat is zo, dat is true. Je verstaan me toch? En mo begi a media ook toe, mek dino tak pilolosan pas mo, vrouw. Want mensen maar aba corona, de go in quarantaine, de dek mo poli bilbibaka, je verstaan me toch? Ko begado gides, masa siki no. Voor de kom. De kan kom in een beter toestand. Dat na zo, alas maar je begi dati. Je verstaan me toch? Ja. Maar asani efasan konyi dorpo pe uno bet denki tak abot sapara wani kapara ko in district Brokopondo. Oké, adoro. Dus dan alle bevolking voor district Brokopondo. Pe district de Kaba, alles maar moet waakzaam. Mek alles maar minoma kon giyum meneer associé. Meneer associé no ka kon gi kapte Walden. Nee. Kapte Walden moet kon gi refi. Ja. En dat er altijd abos komen praten, blijf thuis. Oké. Tai also, pika wosu, hoi wosu, nagwa stati. Want corona loopt smasap na ngayesi. Corona siki. Ja. Al loopt des smasap na ngayesi. Oké, dus fanbay DCT vanaf idaka di DC ta fanbay kapten te I stapta vanaf idaka di ita wansa bij kwai dorpu di bakat daka achteraf de ako blijk uit de corona positief fanbay te stapta no wansa bij klas kreeg mag guardo en no wansa bij mag ko voorlopig a klas kreeg. En dat is niet kan stap dat hier.
minuut denk ik dat je niet gewoon verkeerde stap hebt. Nee, ik kan stap voor veiligheid die je dorp aan de omgeving in het district. Ja. Oké, maar deze, met deze, maar kapitein, die te kan stap in met contact naar Gralanti, voor pitje den tak ik zo gaan stappen, voor je repa als naar met contact aan COVID, meneer Pengel, inspecteur Pengel. Ja. Maar daar is even meneer Pengel zei, me bel 178. 178 dat je een kapitein, weet je wat je moet doen? Blijf even wachten tot wanneer die statement van de president buiten komt, dan kan je reageren. Maar het is goed dat je wetten zet in jouw dorp, waar jij als hoofd het verantwoordelijk heeft ook in het dorp. Oké. En ja, die kapitein, ja, Basja. Maar een hoofdverantwoordelijkman, nou, hoofdkapitein, en dat nou Walden Michel. En if je te pas stap, dan is dat die president kondigen aantakken 6 tot 6 lockdown. En dat noemen we beter is de. Oké, kapitein, lek vader zodat desma voor Lombe, Nieuw Lombe. Ja. Na in je dorpo de mofsaf godoro duf den dorpo. Fa apisi dat de. Bijvoorbeeld fa. Wan pasi de in klas kreeg de mij tek bot of abragwa trasi toch? Ja. Fa is het apisi dat de mama kom voor abra wel go na trasi? Associé. Ja. Mooi tegen iemand aan. Te Gralanti pot alweer voor 6 uur. Dat nog maar voor 5 uur bakana na foto si konya dorpo. A dorpo de vrij voor wie aan Lombe e communiceren. Ja, dus dat mijn actie toch aan kapitein Tagi. Je veiligheid voor de omgeving. Met i potierlijk kapitein Tagi. Desma fi dorpo noma go eruit. En met de zeker Tagi, ik heb van deze ma, waarbij respectie voor alikisa kapitein Tagi. Ja. En te kapitein Tagi na zo, dan je bij volgens even na aweti sa kapitein Tagi. Via volgens even na kapitein, je kisi butu voor zijn kapitein Tagi. Aso. Nee, de meke me actie kapitein nou taki kapitein overleg aan deze maar voor Nieuw Lombe, want Nieuw Lombe. Mino overleg aan ding. Hoe zei je? Zei je? Lombe abe traditioneel gezegd gratis drapen. Ja. Dan if we traditioneel gezegd drapen jere tachi na zo'n wet kapitein Podja, dan dem nader niet. Maar in bijzonder ook de hele populatie ook toe. Dat hij dat alweer de president Bos de Poti. Dan aan de hoofdkapitein Moro. Nee, we hebben over een lockdown periode, lockdown euro. We hebben over een veiligheid. PCP, kapitein Bebigitek doet een stap taki. Voorkom dat Moro beter me hoort desmaf mina osso. Adorpo na osso. En adesso tak a passi. Tadeng sma fu Lombe mus reigo na awatras putek boto abara de instap. Arkino. If lanti poti 6 euro, dai no map sakraka, ino map sabronsweg. Ja. Control post de. Mino taten gide sma fu Lombe. Ja. O dat menga des mana abranga abrawide. Ja, dus dat me bewan sabi. Je verstaan to? Ja. Mino taten gide. De mak go in de dorpo, de mak go in a dorpo funu. Je nimu sabi same hori a 2 meter of 1,5 meter voor in acte vosma. Oké. En dat alles maar moet hori. Ja. Akan de brada, akan de sa, akan de ma, akan de pa. Papa blijf afstand, blijf 2 meter samen. Want ik ben uw zoon, u bent mijn vader, maar corona, no stap desandati. Met alles maar de alert. Ja. Omdat als ik die corona, adede die we kare corona mana wadede, nek u alles maar dan ai. Nek alles maar de positief. Nek alles maar gebruiken verstand. Taki nogo teken chako in je dorpo. Omdat a moment sang, we je zei Nicaragua of Brazilië, onder de mensen edede en unodoro 400.000 sma, we takken 6 gas koro, me je takken 500.000 de, nooit meer udoro 1 miljoen. Je verstaan me toch? Ja. En als ik dit zie, o me ko trong 1000 sma no modas ranang, sma no ma begi sma, me begi ala bokolke.
Met begi masranang. Met alles maar de alert. Kono met joken aan security. Kono te kijken sport. Met moet te kijken ernstig. Taki efevis maar de iemand dorpo. Na actoren kan dia dorpo. Actoren die masranang. PDC umak kiat dede. PDC bebo komekit kin baka abotro duizend. Maar penego. Nou nego bunto. Ja. Okay, kapten, lekfai sabi, lekfa kapten dat op zich dat pe. So ya bis ma fi dorpu ook tu sande na foto. Ya pon speciaal boskopu, gides ma fi dorpu na foto. Nee, kota over het algemeen hoor, maar in het bijzonder des ma fi dorpu. Boskopu sami abi. Was ma saptaki itanja, igo bopestaki sereva foto. Mino tapi taki no makong. Mio begiden if de kong baya fotonuskap. Ja ons met medel. Tika wasi anu, wasi vesi, wasi anu lekpa alle awet na grunta pata. Ano president bos na potere na grunta po wet. Was je handen, blijf afstand met mensen. Je verstaan me toch? Dan nou kareteng. Okay. Uno abi ato soja puka hon sma. En angadati wisana sma musgori kene. E mama koina dorpu te kong minotapu itakinom kong. Ma minokani ook tu fi kong. E ima hoor oso na foto of elders. Hoor oso fute corona ba. Dat no porta que een jonge klassiek aan de familie. Dat no porta que je hebt nichten en neven en oom en tante hier. Kom ze bezoeken wanneer die corona dood is. En mee aan je moet dood corona. Oké. Tot nu toe, no atras maar in het dorp no konanga no verschijnselen bij je wel, voor het idee is daar tegen 2 uur. Dan mensen zijn in Konja, pede maar doen een rondje in het dorp voor kerstakkoorts, voor hoge koorts. En dan de melden dat ik weet, maar ustaki no heel koorts in het dorp. Maar akang taki de sma sabe de moxie aan een vrouw, a DC. Akang taki de sma schrijft moest melden vrijwillig aan naar a COVID-team voor kan lukken gieden wat tekst, voor de quarantaine, voor kan lukken voor eigen veiligheid voor het dorp of klas krijgen. En in bijzonder district Brokopondo. Oké. Ja, ik vind dat de laatste sang hoofdkapitein Michel Walden dat ben gebeurd, kaba. Dus ik weet niet hoe dingen hadden gedaan, maar even sama dedi moksanga deze tuna be guape. Dan intussen, de sama de ben melderen aan, kaba de ben duidelijk. Het zijn niet klas kreeg kape de bede aan niet thuis quarantaine. Het zei de beetje dingwe. Maar mi vind dat ik test ben doe kaba. Tenminste voor mi ja vasiva a kapitein dat dan. Dat is niet gebeurd. Want ali sluit dat dorp af nee, de sama jape wakai miti sama. Basa sama of niet aan niet eens basa, maar jij niet contact dan sama dan. Dat kan bigito. Dus ik weet niet van deze doen, maar gisteren zei ik het al, moet doen deze niet 100%. Echt serieus 100% om te keren. Wanneer doe azani afu en dat azani kon helemaal tot zijn recht die we beoogd voor doen. Isabi. Dus men hoopt dat ik indien de samade de vrije bewegen die sabi ook toe, want ik ga accepteren dat ik me begrijpt dat ik kan de en ze even nu zo persoonlijk sama mitjanga deze, maar even mitjanga deze meld die aan of holy is even echt serieus, want na la wabia verantwoord toe holy is even echt een thuis quarantaine, zodat u kan zorgen dat ik na voor deze taki umukisi wan verdere verspreiding van. Want ik heb weet dat ik bijna 30 zoveel actieve cases de
Dat is niet makkelijk, is dem tegi de mataki jabi 45 beademingsapparaten aini IC die kan behandelen sama. Tide nog, wan fu de sama fu a redactie taki taki gadumu begi taki de sama di kishen bika so sama ai hebi. Maar zo sama na hebi ai janga symptom te kaneda kishen sefi. Me ko begi gadu taki ano naki de sama hebi tumi si jaki si dati ala de mugota pu beademingsapparaat. Isabi agadum begi gide sande dat de sama kan go aan je herstel proces en dat de ma kisi den sefi dat de na fu belast tu misi. Maar we tak ya ba ise apparaat maar de sama di mu woko abi genoeg fu holi den bezig want de sama abi a nodige behandeling ja bien van nodig, a nodige ondersteuning ja bien van nodig, maar i mo abi genoeg data, i mo abi genoeg medische mensen die moet ondersteunen sama. Ik begrijp. Dus deze man is even no moet de overbelasten ke zou beetje Italië. A data de a zuster de da kayesibi. Ik begrijp. Door omdat a weli a moet draaien door omdat patiënten ikona. Dus deze aan de belangrijk zijn die meke utaki. No one sama ibi sama moet take ya verantwoord toe tapen sevi. Maar ibi sama moet do a sociale controle ook toe. Dat die deze one sama I go in de fout. Nee, hoor je naar de maatregelen die land die schrijven voor. Dat je wijzing erop. Dat je soye erop. No dat you allow umu go we wa masker tapi mo fangai nosu. No komo to su sonde azande. Ik begrijp. Meko wijs hoe sevi erop. Meko si erop toe. Amo belangrijk kwa inasa nye goda stati. Tausu. Meko voorkom. Meko hol you echt serieus naar de maatregelen. Adet je ke jou be probeer voor belde man voor stoku. Ano lukt teken no ete. Wakisi reactief de man. Maar even aan het dringen taki yabi data pampila fuko pasa. Ade bekend kabataki stolku tapu. I lobbying afi no lobbying. Tang ayu osu. Efu echt nou een probleem de data sende in konsito wa foto. Da I konda I soya data pampila en me governor etelek vraiment taki. Dat in kisha tu gaan fu pasa fugo sukwa data yepi. I begrijp me. Ma meke ano deso taki we komoto we denki taki ai de kelo meke u pasa. No amu deso omdat na pe uta pape ome ma we komiti u se fide. On di fu wa bien. Wasabi toch. Dus meke u giyesi ook toe. We taki aan vanuit de studio. Sap taki we aliki kin taki. En we teke de taki omdat na positief sani. Na juist sa we giu ya so eke informatie. En te we taki aan na fu giu wani fene bung ay nya gemeenschap. A giu wani fene bungi sana konde. Dan meke u fene de disi teke ook toe. Ja? Dus dat we taki ook toe na pisia. Meke u hastigo snel na ataki ti jou lai ome fu interviews you dewe. Want we taka deze Malonti ook toe. Mitayi taki deze Malonti. De best don samen anga deze Yvonne Pinas. Want alla ding na deze anga dena deze fu Sipaliwini sabi Sipaliwini paatje in die verschillende resorten of gebieden van Iwankai. En deze Malontina deken, maar ook toe in naar deze voor Pamaka gebied. Toch? Dus dan is even bij Japan dus hoe tak in fase is doen en fau gomo want a openbare setting gisi palwini mu horiete voor de meke bekend chai go aba verkiezing taki sama wini sama de sama die komt binnen en ala de sande. Dus meke u alikia taki die Feraldo be abi ook toe aan deze Margreta mi lobby aan en Margreta Malonti. Echt wel mooi ne. Mego aliki ataki di Feraldo be abiange. Pai go nga gezondheid. Anga mi gezondheid ai go bumi amutli. Ja. Alasanya go bung no an Alasanya go bungani. Ina binna Washington ma di dentaki data de awaf dendisi ESB de positief besmet dat een actie taal aan voor taal zo. Dus media was om een kennisiki of meer view aan vasie. Oké, dus kootaki uit die eigen veiligheid met kees even taki. Eigen veiligheid die dat van het commissariaat. Nou was hem van het commissariaat ik wou ook. Meke de jou zo en niet de jou zo toe.
Okay. Daisy, let's check if I sabi wanyu sumang we wani sabi desani sai pasa. Let's check if ano no last on to kale no do of course taki desani jelo no no nya condena corona ga ferkiti. And let's check if I piki John say taki one of them colleague have the positive besmet. And the actual tawa want wafu si pali wini di BDB sa ese kasani fa ferkising. As wat dit hoor? Ja, dus hier ook stembureau voor Sipaliwini. Na den DC, hebben die verschillende resorten. Ja. Ja, anga wanta sama voor do se den beetje kon ondersteunen toe. Maar behalve den DC voor a commissariat, dat die hebben ook toe den vertegenwoordigers voor CAS. Ja. Anga OKB die be kwau toe. Ja. Anga wan internationale waarnemer. Haboiti dati. De voorzitters voor de stembureaus en gaan die foto die WhatsApp zie. Den be kopen den stemkit en den stemkaart unu. Ja. En de chai den kom maken. Ja. Dus nou met miti naar commissariaat. Oké. Ja. Ja. Oké, maar tot nu toe kotaki na de sama di be mo de permanent anga den CV komita di defene positif besmet jakri fu jauso. Ja, ade upo chao so ma den ta sama fan self e yeta ki wa sama di be kon in ara ke angen abia sikida fan self fi o wani begin trap matrikel gi sefi. No, okay. Ya bika asikina isiki fina sama feshede ta ke sama ya bien. Ja. Ja. Okay. Maar deze let's abedeta ki midegi SDF taiside dan ubio abina openbare setting voor meke bekend uitslag officieel voor Sipaliwini en door ahi corona die kwam in die dat ik go even on hold even deso. Nou, want den deze die bediening hoe stembureau mi bedeke voorzitter. Dat op jou zo. Ja. En wabe kabase kala sanikelle fube holia uitslag die be holi eigenlijk tide. Ja. Of na kemi lukuna ti demande lukwa di se tija dinsdag. Ja dinsdag SD ubi holien. Ja. Madora her COVID sani wanda fana fode wo ko begin ude ka confrontera nga COVID problem ta commissariat. Ja. Ne ala de wo ko tapu udia usu. Dus wie ik ja hoef stembureau voor Sipaliwini. Ama meka woko af en wamanchaya uitslag komo. Ik fa awet isikifi. Oké. Maar daarvan je zeker apisina op je pak aan. Want normaliter na 2 weken lang moet je in quarantaine. Even checken. En in ieder geval via thuis quarantaine also ide dus na 14 dagen lang. En evita que sinds afgelopen week donderdag dus dat want ik wabi bijna het 1 week gwa 2 weken fugo. Ja, atu ude ja. Atu want de laatste day die ube miti anga wan fuden sama di positief getest. Da abede adei fu a verkiezing sefi. En Peter kon toen adei fa verkiezing. Da ude precies 1 week kaba mo fawe. Ja. Dus da wabi te 1 week verwachten. Oké, maar awoko di taki fa host en bureau fu Sipaliwini fika baka of di pecho woko do pia fika. Fa pisina pio do wo kita sama woko ingodo of choko moto anya quarantaine woko ingodo. Wel, nou een noodsituatie is overmacht. En de namo taki na hoofdstembureau voor Sipaliwini sa du awoko gomo fawe. Ja. Bika ube dwe wanti sikaba. Ja. Ne de meka wankonde abi weiti. A president abi amakti fu meke pampila fu gita hoofdstembureau awoko fu den du mo fawe. Eke fawe kai wan fu den pampila di de meke resolutie. Ja. Da den ka aba woko fu a hoofdstembureau fu Sipaliwini. Gobi wanta hoofdstembureau fu anta district. Oké. Mogelijkheid dat idee. Ja. Maar we lukken sa den verkiezingsautoriteiten, autapu, sa de edu. Bika we apoy do woko mo. Oké. Ja. Je taki verkiezingsautoriteiten dan memluku ga Binnenlandse Zaken aan OKB. Binnenlandse Zaken, OKB, ja president Sefi Diaini, amo hi autoriteit. Centraal Hoofdstembureau.
Ik ga uiteindelijk naar het Centraal Hoofdstembureau bij Moemeke een landelijke uitslag bekend naar Akonde. Ja. Oké. Dus Koutaki, Xavier, ik deken voor de DC, die wacht voor Lukusang, de tawa itapu, etaki komicha wo kofi asipaliwini. Aswade, mi ewakti af de instructies. En mi dia usu kaba mi aproducani mo. Dus dat we wachten voor de verkiezingsautoriteiten ook om een probleem en voor een oplossing kan komen. Oké. Deze, let je even je en de voorlopige uitslagen. Je ik deken voor deze en ook toen voorzitter voor het stembureau voor Sipaliwini. Als titelverdeling, dat is zo voorlopig werkelijk dat je op abitu NDP in een bebwang. We na let je even zo ikaba. Je denkt dat je alle de processen verbaal de tapa internet voorzien. Tapu aside voor onafhankelijk kiesbureau. Aside voor een ministerie voor Binnenlandse Zaken. En dat is die via de chadete. Oké, ja, kengi. Kengi. Oké, maar changa pete woko do ya shikengi o kwa ini to. Ja, shikengi o kwa ini. Oké. Deze, bijna mi wani taki beterschap, maar mi wani taki beterschap, want die taki hij no wani siki. Wa sikete. Ja, sikete. Ja, musiki tu. Ja. Ja. Itu bika datu awani. No. Maar vanuit associé we taki all the best. Ko wachti awan weekend ga fudifikaite. Voor Luku en voor Jopotita sama voor Ronta ook die af Bakar. Abo mi gigan tangi voor aukasi. Oké, behalve voor deze hebben we samen voor taki meeting a Konde de alikima. We sami wani taki no akofet a maka. Je fosu wan de kom da a president de meke muitite dembe kisibete amat kono kwambe la sulibi manono luku faudi din sama jabe bi bitake ko fete kwa sana amo ukaba analizika faube itake kabataki meke muiti meke akon amuiti muta meke do meke de follow de reclene sa aga overheid egi bikana fu eke best ana duengi de duengi u meke follow de reclene ga tangi ofu soko ukaba bikasa na bigi kaba. Oké. De laatste ontwikkeling nogmaals. Is de president die lockdown de van 6 tot 6 gisiu bakadina. Putesi gisiu manteng. De se giabos kopugodo na se pamaka. Bikana agenda yeti. We ukisi ekefawe efola katere fisikaba. Da we sitaki bena ala dei da sama etaki aini ala so tutongo. Giden sama. En ook toe een lockdown die president conduct af van 6 tot 6. Dat in dat jij niet meer zo toe tongo kaba. En u panyabos kopu via voice go kaba. Oké, so je deze Margaretha Malonti. En ataki duidelijk en hoe breed hij dat die symptomen nog de. En hoe hij hopen ook toe. Ja, ik heb ook dat kaba eerder ala de sama die de. Ik heb de actieve cases dat die de herstel spoedig. Sorry, en dat de mag kiezen den servi. En natuurlijk hoe ja pisi voor a work of a stembureau voor Sipaliwini, a hoofdstembureau voor Sipaliwini. Dat moet rondaf, dat de mam holia openbaar zitten. Voor duidelijk aan sama kwaini en sama no kwaini. Begrijp je? Dus dat hij moet doen, Fadio doen even centraal hoofdstembureau teke aba of die wacht ding. Dat moeten we nog weten de komende dagen. Ja, natuurlijk we je nyonsu die elolo dat even me bien bon. Obed kanapé ang weet wat kan je mevrouw voor Abob Forswijk. Denk kon waarschijnlijk kan je niet zeggen en nadenk voor NDP kan je niet zeggen NDP. Hou meteen goed hoor dat je de informatie die wabi. Dus als het goed zit, dan waar kan je aan die vrouw zien? Mino, waar kan je aan zijn vrouw zien? Nee, waar kan je ne? Afonso. Dus naar mi
informatie dat Afonso aan ook kwijt. Maar laten we dat even afwachten. Juiste informatie voor het hoofdstembureau voor Sipaluini. En want ik begrijp dat die NDP na nadenken kwijt. En dat je voor Beb na Aboy Canapé moet kwijt. Dus even zien wat het precies is hoor. Maar dat is naar de informatie die bagel die kies. Zelfs dat ik me abi me sama de pesi. Sa tendi denk mi yesi no jape ade le jape papa e ali kala sa. Dat is look boom. Ja dan denk ik dat je wat bi de sande na einde van programma na moet daar president dat je gewoon via de maatregelen die teke baka. Dus dat is tena akaba voor het programma. Zo meteen wordt ik de berichten, maar ik hem taki disi even. Onatu si taki de man de bezig gaan wangang. Zo toe. Hij in Nederlands de man bij taki. Spijkers op laag water zoeken. Ja toch. Maar eigenlijk voor hem taki en gofu. Dat je taki de man de bezig gaan wangang wisi wasi zo toe so kabaso so toe zani. Want de man legt uit. Ik heb vaak corona koya. Na abob chai corona ko. Na abob do. Je na. Dus look te koutaki. Gewoon. Isabi, me soms, me aan de boys we jaffe say ya we taki of u rei boxa wa pesi. Kaka de fu wa mai taki en san gewoon dan. Taki oké ya, maar hij gens shit die toli. Isabi da kan je ook al lafu. No wa point na ki man box side. Mo ma kan yo kala fu ko ta kama ya te ke kik bia hari harde man. Isabi. Maar te loku vooraanstaande politieke mensen. Dat is sama uteke asande sobun de taki sande de bedoeling una sabi. Maar dat is si wa sama ike Roseline Contino. Dat is een vrouw voor NDP en die wanika bedeta positie nummer 2. Dat je ziet dat ze maar just kivi was zo te kotje de soort sani. Dat je wabi code rood. Want natuurlijk hoe zou je bedoel. En code rood komt omdat of wat ik zei naar door code geel zwart code rood komt. Dus dan gaat je wel leg uit dat je naar dankzij Abob naar door Abob meke a corona deso. Maar dat in betaki na begin kabataki. Omdat de maya ibisan de maya verschuif go atazama. En dat in een reden meke de maya wijsu af. En sinds dat je voor kiezen pasa continu ino be manskevi no wansani. If na keibe kesai be do. En die moet kof taki wan sani in plaats van taki wan boom sani. Nee, na politiek iwan bedrijf van asan. En eigenlijk mijn actie zei taki on tende zo toe sama jou leri. On te wo leri, on te wo besef, on te wo begrijp. Wana desani ya desma wijzu afaletje van de man give am sat wan verkort nummer. Eigenlijk hoe we trekken naar een soort verkort nummer de give toe. Want de man die am zat 117, want mi begrijp na 117 sa mana stem in tapu. Maar na voor de zo toe, kabaso zo toe wisi wasi libitanga. Deze man van management team zei vitagi. A corona zani, a waya eigenlijk het was te verwachten, het zou komen bijna ikataki. Maar na next voor verkiezingsdag meke de zan kom. En look over de taki. Even zo maar bij Mukong, zeker Abob bijvoorbeeld. De magi aan de man ook die onder stoelen en banken. Zelfs de man bij meke melden vetaki. Meke regeren luku mogelijkheid voor jij. Bijvoorbeeld de Samaria Sola voor ko stem. En ga groepen voor de Smadena mongo de mo stem. En laat die nou verlenen medewerking. Laat die nou doen niks. Dan in no kan doen. Of wij swinger gwa Abob. En hoe van mongo jabe tot dusver. Uno kisi melden taki. Vare kaeng o me melden fu cases jabe. En dan moet kontu. Maar te you de IP politiek en al hoe al de sama wijsi af
eigenlijk politiek dat ik no ben me kotaki continu. Ik ben holly rustig even kiezen even want die no kiezen even. Maar mi lobby van de sama gitapi i bijna kem no taken zo. Want oude taki met taki go voor. Maar mi breedte van de sama wijzie erop en volgens mij wesa hier post. Maar dat je geeft aan dat je unai leli. Dus maar wijs hoe afkaba toch hoe de bezig en wanneer per politiek. Kies je zelf, mevrouw. Mevrouw, kies je zelf, no kies je zelf te. Dat heb ik zo mooi teng. Abi tengi je zelf. Maar heb ik zo tengi je zelf. Kies je zelf, no kies je zelf te. Wanneer ik was doorschrijven, mi sap dat je kan dat je fuga. Ik kan dat je fuga, maar mega fuga vi no chai vedo wisi wasi so tu zani. Mega fuga vi you no mega je duan tu don zani. Ja? Solo gutaki ikisi zevi en ino begevi zevi en wat don de politiek sani. Want politiek de wijsi afkaba. Because every day our party heke NDP. Ija positie nummer 2 ne resman o kies you. Nee, dat in een begeven morgen eigenlijk aan je politieke arena. Blijf thuis. Blijf thuis continu. Blijf thuis. Nog wel eens maar trouwens deze maar gita bi donder kaba tapu Facebook. Dus dat is sabi. Wat dat is hoor sama ya be ligé in je assemblee. Eigenlijk mijn vader mijn guanya archief go look want abe tak was aan voor Abob if Abob fan zetel of weet ik veel. Vader mijn go zoeken. Mijn go zoeken. Maar ik heb alle tijd voor je. Continu mijn buurvrouw je, dus hoe nou denk ik dat ik me ja abisani. Mi sap tijd dan. Zelfs me pasane also dat me bade odi. Maar ook de voorzien ik wou de berichten mijn taki want tasani. En dat, je want to man binnen Abob. En die is serieus taki met taki. Omdat de partij en meke wan groei mee. En je partij en meke wan groei mee, dan holy rekening aan ala de sande. Holy rekening aan niveau pe a partij ego. A partijvoorzitter, als zo een partijvoorzitter, jabi daadkracht. Jabi visie. Die meka la moeite aan een partij die eigenlijk bij abileden gewoon. En meka toch een partij die verwerft zetel. En meka toch een partij die verruimen zetels. En eigenlijk Abob is niet weg te denken meer aan Jassan en politiek. En te hoe dit op een niveau de, dan denk ik dat wie ik een leden, wie ik een member, en bepaalde, ik had dat vooraanstaande mensen, maar je qua versie en takis aan voor Abob, umusabi, en wegi overweeg boom, de sandiwe, et chai kwado. Mi denk dat een partij abi officiële kanalen, a partij abi een systeem van chai san kwado. Dus mi wan doe oproep tide aan de man die gewoon kan ena voor de lol. Of je nou zo denk je sanka de a effect voor de sandi we chai kwado. Maar tide me doe een beroep uit tapu. Taki u libi asani de officiële kanalen, de structuren binnen een partij. En dat soms in nabi a idee sang a comedie die wani haal uit, zo doe schade a kachaiga partij. Dus mi want tege ga do begju. Alege ka grap die de ma be haal uit tijdens a verkiezing. Fu e soi ID kaita de gosepi ID kaita en mi be taken kabataki. A leider van partij moet spreek de soort maya zo serieus aan. En hoe zie ik a trend de wan zetten ze even voor. En van hieruit mi wan waarschuw de made en tegen de man de taki. Man, uchayu se even leti. Even no abina tak fu taki san van partij namens a partij. Taki san namens you. Want you na onderdeel van partij en mi denk dat je partij waardeer dati. Maar inomu go takisani onnodig namens a partij. Fika dat de structuren die moet doen dati.
Omdat soms u nabi idee zo te schade ik ga kijken partij te doen wa uitspraak of te taki wan sani die no de boom. Dus bij deze mi an amo bete wan ma utaki a kin taki ude en a kin taki jude en a tewe taki sani kane we taki sani fu a referen ya disi don no dan we taki ma ek fa abob ja beneza na iwakabu wo taki en tu omdat ataki di we taki ana fu do some pain na fasani museka en amwaka lechopu. Dus de man die het doet de zouters aan de 1 rupee op. If je taki sani, allemaal de vrij. Ik van mij mi Facebook pagina. Te mi jabe mi mak give me mening of mi mak taki mi sani. Maar wegi bung asan di yo taki. Te do sefi te do a bepaalde pesi. Wegi bung fa ye chai you sefi. Meka no deso taki a fasi fa ye chai sefi. Isabi taki jo so ifi nga taki kude na abob. Chai sefi a wan leti fasi. Meka so itaki inderdaad na abob wan nationale partij. Na wan lid fu abob. Na wan waardige lid fu abob. Luku van de chai de sefi correct. De holy de sefi a regels die de voorgeschreven. Luku mim gi wan plan de mi no sabi sama na vrouw. Griga kan ik a tijgi mi. Want ma pose wan vrouw. A vrouw e figi nes. Heel netjes. Compliment eigenlijk mim. Jawa applaus. Want misi kartas dela sani. En mevrouw e verdien wan applaus. Dat die de sibi te de weki. Mooi netjes ay figi nes pedes don. Dat ja wan boon sani. Nou wan boon voorbeeld jij soi gon tapu ook toe. Maar den tama je make de mistake we chayu se van wan fana fitivasi. En e chay san kwado die kan schade partij. U hou op en u stop per direct. Mia boy takenta fasi. Efu yo mandi da isa mandi msataki fosi sandongo da isa lobby mi fu samtaki. Na anafu fenen nentu mi taken mana fudi umu chayu sefi wan leti fasi. Omdat efu taki ayudo fu so you sefi fu teke u posisi en dat e teke posisi im teke posisi en tapu wa waardige wijze. En anga chubi chakaranga grappenmakerij. Maar nga serieusheid, dat is ama sitaki u de serieusu fu spot u score onda woko die moet doen aina konde yaso. Dus bij deze mi roep ala de mande op. Mi nou guaini fini aina toli. Isabi, maar bij deze mi roep de ma op. Meka uluku de berichten we zitten 2:30 ainis aan konde kintaka nga bagri. Adisi gue. Pam pararam pam pam pam. Pam padam padam pam pam. Ik wil de berichten even snel. Met jou de berichten. Wat hebben we? Luku ansania bagili. Ayo lukuen. Ono me ama lukuen. Lukuen dadelijk. Verder ook kon ja zo. Koluku sama bia. Maar ze nou een punt kon hem houden. Bagli mie itaki abeb no ben abi geduld voor a samenwerking aan a abob. Maar misevi ben de erbij die bravo tegen journalist taki anai woko aan a pikin partij. En na sande meke mi loop over voor abob go stem gibeb. Bravo anga abi bigi membe tumsi. Ye no. Alolotaki wantaki miau koli. Dat even serieus alolotaki. No nabi u pasare de station de. Sorry if u kan mi take kiso harta galolo taki ma. Ona tu pasare station de ka. U de veel verder. U kan wak TV kon, i kan kon, maar u de veel verder aan a eventuele discussie van samenwerking.
We zijn veel verder en de today die pasami takenka. Maar agri teding no rokogi afolok dan je moest taigi ook toe en no zwijgen maar no stil. En natuurlijk hoe de aan zo voor communiceren aan je, voor takken aan je, voor abi feedback sanai go boom, mag geen door en a regering zeker die moet o de menens voor communiceren aan je, zeker via Kintaki en voor informeer je ook toe van de zande. En voor zoiets a beleidsdom. Eigenlijk het idee, mijn piki de maar terwijl de bezig ja zo de maar de bezig is zeker regeerprogramma, ala de politieke partij. Woko is zeker regeerprogramma bij piki kaba fasa ni moest doen. Dus dat idee de bezig hangen. Of agili you sabi of den egi a corona money mo do fu den picking anga den gansa mabika a omensa mano kisi. Ya sanja wansan tu ai fu stata kiluku baka for kissing age ke una ministers mo anya konde a wan kodo na be na me ye no a minister age uko una minister mo anya konde. Maar inderdaad, de sania zo moet godo want de money be beloof en de money moet pay want au mesama di informeer wie kabatu taki de no je noti voor de money mo en de zande en dat jam dia geval go luku ja had jij Malaysia lasan gelijk zo hè dus Giriga dus gewoon niet kans dus Ibia huh? Man dia ada soort maar tiang maar ja no mate kama wakagwa mongo of kota ki bij voorbeeld nikeri maar no ma wandel gwa nikeri want if you go kota ki stel me rei yo si bi gwe fikami no de mange ja no ma waka en die pers geloven nog niet dat ze grandioos door het Surinaamse naar huis zijn gestuurd. Zijpsta Sevi. Ai, cool, jare. De president moet nu niet de schuld schuiven in schoenen van anderen alleen. Voor en tijdens de verkiezing waren toch bijna alleen boten van de NDP op de rivieren te zien. Denk aan het geval van Aida Nading met haar 13 NDP'ers die met toestemming van dezezelfde overheid vrij mochten doorreizen. Die kleine busjes die dagelijks volgepropt met mensen vervoeren in de stad. Ga na en kijk van wie die busjes zijn. Is men blind om dat te zien? En die peers houden niet van het land. Ze houden van zichzelf. Onsportief als ze zijn, willen ze hun nederlaag niet toegeven. Limbo kletst nog steeds uit zijn nek door te letten op mensen die geen Nederlands kunnen praten. En over wie begonnen is met scheve schaats te rijden. Luku Limbo. Een van de paarden die domheid heeft uitgevonden. Olasi travas node na gwe umugwe. Mixma kong di lopa kondre en wani urokogi afolo. Zijn de bootsmannen al geholpen zodat ze kunnen eten? Zijn de buschauffeurs al geholpen? Meneer Bouterse, heeft u geen hart? Waar is dat geld dat is vrijgemaakt voor deze gevallen? Hebben deze mannen geen gezinnen die gevoed moeten worden? Niemand vertrouwt u meer. Zelf gado purju, pa ben potju. Dat was een scherpe takkie. De verkiezing is voorbij, maar ik zou graag die clip van Dousa willen zien waar ze zingt. Die laatste clip, VAP, is ook mooi. De duivel is meester in het verspreiden van scenario's. In Eden heeft hij meesterlijk gescoord met het noodlottig gevolg waarmee de wereld vandaag aan de dag mee te kampen heeft. Geprezen zij God voor de geest der waarheid die ons de weg wijst tot de volle waarheid. Amen.
voice aliki mo later. Of a bagli, mie amafo na VP fu abob atu toli mie. Nee, anatu toli je. Bagli, goedemorgen. En mino denk je maar nou is geen fout, maar abob abi zoveel kandidaten. Aya, maar focus dong, ataki. Anoman luku baka, ameke wa nieuw keuze. Dus mino denk je, abob abi capabele mensen die kan vervullen rol de en. Sama die woko tanga binnen abob. Dus mino denk je taki. Dan ataki denomu woko angatasa mama me bedoel zo'n belangrijke functie dan adetaki in waardering teli sama binnen een partij die woko tanga ja partij voor man pusugwa fesi. Dan ala respectigi amafo anga en woko ja en boom idee en zo maar ik bedoel van dat mine verwacht dat nee, absoluut niet. Merag bagili degi bravo wasco takina emmeke a corona kong di wani pinas pikinsak mo pa Holland kong abede a quarantaine toch afet ninde no asakisi asiki. Ofa bagili mi lobi fa ye taki atu ye yaman meke bauta gona osu uweli finkaba. Goedemiddag bagili sana nummer voor Kintaki. Zij bedoel, abelnummer 485871. Angamari Fumongo. Tagi pres meke pesigi a nieuwe regering ba en mevrouw Fidelia voor VP. Middag bagili tapusotu nummer Misabel Kwanya studio 485871. Bagili middag mie amonisa overheid e giden sama dinoma woko no e pa changa fesi meke den luku wan fasi ba anga de sama. Dare mayana uyezani de pati monyanga feshete. Yogi michuye. Bagili, ik doe een oproep aan de beppers. Uno teke senya wisi. Komen jullie samenwerken? Ik weet dat jullie willen. Middag, hoe zegt Nerkus dat iemand met COVID daar meer dan 1 dag was, maar niet weet wie de persoon is? Belachelijk, is hij zelf niet besmet? Alleen maar zand strooien in mensen ogen. Hou toch op man, hoe lang nog? Aimi moe. Er maar zijn een perscommuniqué, Jimmy. Kem luko en dat na de man voor 12 voelo. Voor samaka. Kinta kanga bagili. Nee, agwe. Dus ko luko perscommuniqué die de man sende, Jimmy. Hij komt to na dank boven Suriname. Na samaka 12 voelo. E feliciteer de politieke partij VAP. ABOP NPS en APL voor het resultaat die de behaal na verkiezing voor 25 mei. En ook toe de gigantangina sana gemeenschap aanganing de binnenlandbewoners voor aboenkeuze die de meke. Zo zei vi, den sitaki sana kone bevrij voor 10 jaar die dictatuur voor NDP onder leiding voor Bouterse. En de Redi Musu adviseurswing dat in a communiqué mee lezen gie. Die Jozefzoon Salomon Emmanuels en Edgar Dikan. Desondanks de wanichai kwani membe taki ala sefu sana konde de frino voor a pina voor NDP en ja district Brokopondo anga boven Suriname gebied dan omeng sanide gezag de traditioneel gezag de die de gelieerd na NDP den kaimova wetaki ondotivu gama Albert Aboykoni na new regering mu holi rekening angin dat aan haar kustgebied wang, maar hier kon de moeder bevrij voor de NDP-dieven, criminelen en haar politiek benoemde gramangs. De komende day dan 12 uur, otjai mo informatie kon naar publiek, abana schade die NDP. Tjai veroorzaakt sinds Bouterse benoem Gramang Albert Aboykoni in 2018. Sama ka 12 uur,
Wanneer doe een beroep naar een nieuwe regering. Voor de spekkie naar keuze. Voor de meerderheid voor de Salamaka. En zo ook toe naar stemkeuze voor Asana volk. En de Mosabitaki na geestelijke wereld o staan voeding voor de foto die de meke. En dat je abien aba NDP. En dat ben je communiqué voor 12 voor lo voor Salamaka. Oké, dan doe dat ook toe. Goedemiddag, ba Gili. No alati voor a samenwerking. Eerder beb no bewani voor a samenwerking. Dus ano no de muwani go. Adi abob wini ne de wani samenwerking wel is te laat voor ze hoor. Umulibi aini wang maar te anomang ono musu. Want te wa eenheid no de ono man wuroko samen klaar. Ano alle Hindustanen de NVAP toch. Asani na eenheid e bepaal en dat ano mofotori. Na atitori. Goedemiddag. Saya sini een aantal voice gimme voor mij aliki. Oké, me aliki den voice. Chose de zangi mi wa mel ligen am tu mi sitaki mina aliki. Bari kan de sanje furuto. Dus soms dat mis doen rustig naar me volgde. Goedemiddag Bagli, de man voor beb no sabi a verschil voor betrouwbaar nanga trouw. Oh. Bagli ube muo koma kandi, ma if beb no wani, meke agos sidon yere. Voice. Goedemiddag Bagli, bijna ayu de mu. Goedemiddag Bagli, bijna ayu de mu. Meke eke taki man fa konde, want je taki a waarheid. Give me boy. Ik vind het heel jammer dat de Maronspartijen zich niet kunnen inzien om samen te werken in een coalitie. Want dit is de laatste kans die zij hebben om al datgene dat men al die tijd hebben. Zij hebben gepredikt dat ze zouden willen doen voor hun achterban. Zoals goed onderwijs, goede huisvesting voor de mensen in het binnenland en het creëren van werkgelegenheid. Dus ik hoop een groot verzoek aan voorzitter van ABOP en BEP om de koppen bij elkaar te steken, om de strijdbijl te begraven en de hand met elkaar te schudden. Zodat eindelijk de mensen van het volk, zodat de wens van het volk in vervulling kan gaan. Onbezorgd Maron. Het is op dit moment niet van belang om elkaar te bevechten, maar deze kans aan te grijpen om vrede te sluiten met elkaar en de wens van de Marons in zijn totaliteit in vervulling te brengen. Met name de sociale noden die hun geraken op te lossen, meneer Brunswijk. U moet niet vergeten dat onderdanen van alle Maronstammen op uw partij hebben gestemd. Dus als u zegt dat u leider bent van de Marons, moet u de BEP een kans geven, want de leiders stellen zich altijd groot op. Nolas Yusrevi, on alamala na buskonde sama. Audio. Goedemiddag, welke formaat hebben jullie gebruikt bij Middag Bagiri, jullie moeten wel oppassen voor een grote scenario van de NDP. Ineens zo corona-uitbraak en Frans-Guyana is geen risicoland omtrent corona. Guyana heeft meer gevallen dan de Franse kant. Inderdaad, al mooi zijn ja, maar ja, dat nou voor scenario. Maar sabi maar natuurlijk om de waakzaam valasan. Maar die ook toe, massa doeki etaki, tele is de ware tijd. Daar, maar etaki eigenlijk aan westgrens mogelijk aan een bron van gevaar. Terwijl maar als aan de beta geen kaba, dat je de meiden focus aan oosten, next je voor westen. Maar doe kies even dat au me mala de meiden ba como to Guyana. Guyana au me geval die abi.
Je begrijpt toch? Maar me hoop dat je de man no si de focus want apa a Augustin. En doe ik dat geen idee. Ik ga lezen a interview aan Duki. DWT online a de intussen ook toe maar jij krantie voor die man. Onder a kop westgrens mogelijk grotere bron van gevaar. En dat spreekt voor zich. Awantu taki je taki. Uitbetaling AKB is nu stopgezet, zegt Atompai. Maar dat zei hij. Tamara me bellen Atompai. Of na oma corona zani. Zou kunnen. Dus ik ook bel Tama. Dat check luku. Kan je oma corona de man tappen. Goedemiddag Bagli. Is waar, alles is zo stil aan de kant van de ministers. Je hoort niets van hun. Ja, dus... Ja, voor mij dat gaat aan. Als aan de voeveli, je ziet je go. Als je die, als je van abo pe go ya. Merk je een bigi paki sei tagi. Wanneer je kon die inkomen tot toe, toch? Dat je bare je mentaal daarop voor. Altijd dat go je die mate, je moet go bakale. Je kan beginnen te go, met die mati fi de baya fi go vakantie go pe. Narmata de do di sap taki moet go daar ke je masi bimo. Want alai de tu balas of tu sandes. Mie begrijp dat je je noti voor de minister. Maar ja. Als we bitan kana gewoon tapa lonto adia daya idai go idaya je kom. Maar aglia corona sania anafu teke meke politiek. Sana model ager staki sama nai taki gi akonde mo. Na president tak is dit o. Tena einde me meke o je president baka. Goedemiddag Miguel Abbas top aan fake news voor ing na FB. Apoti takina Alice Amavo, bravo opoti eke vicepresident en nou een partijtopper dus om en sama obibi sang aipoti. Laat hij ophouden, fijne middag verder. Bagili ahi coalitie voor 2015 tot 2020 devalueer qua oppositie. Goedemiddag Bagili, asama di taki Brunswijk taki anai wo kwanga beb. Bika beb na pikin partij, meke ago arki a interview voor bravo a inines. Baka averkissing. Die ding ma actie bravo efu asa woko anga beb, di bravo taki eng no abi probleem. Bika ding mang na embala. Dus aan de minau kosi don ve herhaal, dus aan de is de mileku uitvaas aan wakaka. Je begrijpt, dus Kolo komt met hij dat ibi moment kan de one moment. Dus we zullen zien. Goedemiddag Gili. Fafu den skoutu di eteke chukuna tapasi. Ook tu den no lukuan fasi anga den dufu haven examen. Meke ala district abi en egi examen skoutu. Chuku eteke na ala se fufuru fu den skoutu. Bagili meke wi leider Moses Bravo taki angade sama fa pasiba kande den au fingi wa mofu jo stop polinen abun fuchai. Dus dat die awan. Ofa SRS e waktiu. Oké. Denk je dat we rond af. Mina bijzonderheid mo. Dus dan. Maar daar attakje voor president. Als statement voor president. Dan. Ange we sluit af. En dat in een statement. Dat is de en een kaiding. Vare kai. De maatregelen. Ja, dus we maken hier dat en we doen beroep baka yutapu fu chai use vileti a lockdown kofu 6u gomiti 6u na meke sama kayu nen na gosidon fu provoceer. Voor doe lastig, voor veel scouten of weet ik veel zang. Maar
hoor je via de maatregelen. Theo Guastati, we wan masker tapi mofu tapi no zo af de wan masker maar de taki wisha wan duku di ka tapi no zo ngai mofu even gona mona mastati, maar daarnaast ook toe solugu taki iwasiana bong en amo belangrijk wan tausu. Ja, dus walika president angadati wo sluit af o lazy de ta berichten die ik later. En natuurlijk tideba kanna wapisten voor jou dat wabia herhalen voor gongo saboto tama manten elu voor jou dat wabi kinta kita po TV. En wayu bakanna dan udea so baka aini kintaki angabagi di tapa FM. Ja, mi lobi ala uso Joe en we miti tama baka en mino denki me apon aan voor meldemo. Ja? Dus dit maar een nieuwe aflevering voor Kintaki Angabagiri. Goedenavond Suriname. Terwijl wij ons allen opmaakten voor de formele uitslag van de verkiezingen, worden wij geconfronteerd met nieuwe gevallen van COVID-19. Waar we voor waarschuwden, lijkt nu te gebeuren. Op dit moment wordt een explosief groeiend aantal personen positief getest op het virus. Dit baart ons zeer grote zorgen. We zien ons binnen de afgelopen 24 uur geconfronteerd met clusters van besmettingen in Paramaribo en lokale verspreiding van besmetting in Albina en omgeving. Ondanks dat de grenzen gesloten waren, hebben individuen ons doelbewust tegen alle regels in groot gevaar gebracht, waarbij wij nu van de dorpen in het oosten tot in de stad en het verre binnenland te maken hebben met de gevolgen van deze grove onverantwoordelijkheid. De gezondheidsteams zijn direct aangevangen met het nagaan van contacten van besmette personen. Het voorlopig veldonderzoek wijst uit dat de nieuwe gevallen voornamelijk te herleiden zijn tot het oostelijk deel van ons land. De onduidelijkheid over de bron van de lokale verspreiding zorgt voor hoge alertheid. Het Nationaal COVID-19 Management Team heeft daarom aangegeven dat Suriname zich in code rood bevindt. U begrijpt dat code rood betekent dat wij naar een nieuwe fase gaan. Een fase waarbij wij wederom een beroep op u doen. In deze fase stellen wij de gezondheid als ook de uitvoering van de volkswil als absolute prioriteit. Neemt u de komende 2 weken uw eigen verantwoordelijkheid om zelf en anderen te beschermen. Realiseert u zich dat wij COVID-19 vrij waren? Door onmaatschappelijk gedrag is de realiteit dat COVID-19 thans hoogtij viert in Suriname. Ons gezamenlijk doel is nu om besmettingen te vertragen, zodat de capaciteit van onze zorgverleners niet overbelast wordt. Als regering zullen wij uw veiligheid helpen garanderen door de maatregelen op te schroeven. Deze geldende maatregelen zijn: 1. De partiële lockdown zal vanaf morgen 2 juni in heel Suriname gelden vanaf 6 uur 's avonds tot 6 uur in de ochtend. Maatregel 2. Samenscholingen worden teruggebracht naar maximaal 5 personen. Maatregel 3. Per heden is de brug bij Stolkersijver voor beweging
van personen in beide richtingen afgesloten, met uitzondering van noodzakelijke diensten, de veiligheids- en gezondheidsautoriteiten. Maatregel 4. Vanwege de extra zorg in bepaalde gebieden in het binnenland wordt het vliegverkeer voor passagiers van en naar de volgende dorpen per direct gestopt: Stoelmanseiland, Drietabetje, Godolo, Kotika, Lawatabiki, Antino, Anapaike, Ulemari, Gakaba en Albina. Het vervoer van goederen blijft vooralsnog toegestaan. Maatregel 5. De grenzen via land, water en lucht blijven gesloten voor personen. Maatregel 6. De aangekondigde versoepeling wordt per heden teruggedraaid. Dat wil zeggen dat scholen gesloten blijven, crèches per morgen weer gesloten zijn, heropende markten weer gesloten zullen worden en alle bedrijven terug moeten naar de hoogste voorzorgsmaatregelen. Casino's en horeca's zullen wederom gesloten zijn voor bezoekers. Hierbij is het advies vanuit de gezondheidsautoriteiten om uw mond en neus te bedekken indien u toch op straat moet gaan. Hoeft u niet op straat, blijf alsjeblieft dan thuis. Tana oso. Noga strati. Legt u zelf een thuisquarantaine op. Suriname. De komende 2 weken zullen wij de grootste voorzorgsmaatregelen moeten nemen voor onszelf en voor elkaar. Zorg u dat uw weerstand sterk is door veel groente en veel fruit te eten. Zorg u dat u regelmatig uw handen ontsmet. Neem geen risico's. Voelt u zich grieperig? Isoleert u zichzelf en bel 178. Laten we allen extra zorgen voor de meest kwetsbaren onder ons. In het bijzonder aan onze broeders en zusters in Marowijnen, Sipaliwini en Nikeri vraag ik om de rust te bewaren. Heeft u gezondheidsklachten, maakt u dan contact met een medische post. De medische teams in het veld zullen u verdere instructies geven. Gaat u zich alsjeblieft niet verplaatsen en zo de kans op besmetting vergroten. Bradanangasa. We moeten samenwerken. We hebben elkaar allemaal nodig. COVID-19 discrimineert niet tussen leeftijd, sociale status of politieke kleur. Laten wij Suriname niet verdelen, maar tot elkaar brengen en onze kracht verbinden, zodat wij samen zorgen dat Suriname gezond blijft. Nogmaals benadruk ik, zowel onze gezondheid als de spoedige afwikkeling van de volkswil zijn onze hoogste prioriteit. Ik vraag u wederom om samen in gebed te gaan. Gado na wifesimang. Ik dank u. Devanya